De mjorrenschildering onder de vastrit in Boetenpost is volslijn kleer. En hoewel het voorbijgangers het kunstwerk al een skoft beschenken kunnen, waat de mjorren nou ek officieel ontbleten. Voor dichter Ate Griepstra wie het een bijzonder moment. Het gedicht keur in zijn tijd als dwaapsdichter tussen 2012 en 2014. En nou, jaren later, is het grut weerom te vinden in het centrum van Boetenpost. Dat is natuurlijk fantastisch mooi. Dat is echt heel bijzonder om het zo grut op een morgen te zien. En dat ik het dan net alleen naar mijn eigen gevoel erin lezen kan, maar dat helpt het meest nou ik mij lezen kennen en zien kennen. Aan de ene kant is het prachtig, maar je wilt er ook wel een beetje, zo van je mag dat nou zo bot zeggen. Je wilt er ook elke keer mee confronteren. Maar aan de andere kant, ik heb wel een valse bescheidenheid zien litten, maar dat is natuurlijk zo. Ik had een paar boeken geschreven, als dat dan in een boek in de winkel lijkt met die namen erop, dan is dat gewoon heel mooi. De officiële ontbleting waard mij een liedse plechtig iets viert. Er wie is zelfs een grietman uit Jeddere tijden bij. Te jaren mij de Joedijske burgemeester waard mij een koets ophellen en naar de mjorren bracht. Dat is een heel mooi gebaar natuurlijk, want dat is zat wij acht Karspelen kennen als grietenij van vroeger. En vanaf 1315 is dat ook documentaire. En ja, in 1851, er stond 74 jaar Lien op een kop ben daar de burgemeesters voor in het plak aan. En mooi om dan je vakganger nog even hier te treffen. Van alle gedichten niet op een mjorren komen koenen, waard dit gedicht uitkezen. Ate Griepstra, die begrijpt wel waarom. Ik vind dat je toch wel een prutte emotie in zit, zeg maar. Het gaat over vergonkelijkens, over dat de dingen verdwijnen door de tijd heen. Een prutte pracht en preel, zeg maar, van wat vroeger weer, dat is er niet meer. Hè? Dat is al je fot. Dat heet in het Latijn, komt er ubi sunt. Oftewel, waar zijn ze gebleven, waar binnen ze bleven. En dat idee, blijkbaar had ik dat ergens mij gekregen dat ik dacht van, dat geldt natuurlijk ook voor uw eigen dorp. En als we het over vergonkelijkens hebben, krijgt het dan komt de vraag op, hoe lang zal deze moerenschildering mooi blauwen? In Boetenpost zijn er namelijk jeder minder goede ondervindingen met West. Zo water bij het treinstation een fleurige moerenschildering al na een paar weken bekladden. En ook bij deze morgen gaat het in de tarrieding mis. Er wie iemand die oer de eerste laag verven hinnen kladderen. Of de deze schildering de het beter terugstien stil, dat bloot al watschen. Dus in de graffiti verhaalt natuurlijk ook wel een beetje de mores, dat is net over een oors in werk in de schilders. Doet dat erop kwam is wie het nog een witte moren, dus ja, en Jezus had ik nog van huis, dus dat kan minder. Dat stiet erop namelijk. En dat had ze nou weer oerverven. Ik denk dat het goed komt en als laatste had ik nog een beschermlaag omgebracht, zodat het er samen weer was is. Dus ik meet je minder net zo erop om. Grutte Grietman, waar maken je hem Lietsman?